Ja, fijn is dat. Oh. Ik heb deze toch echt wel nodig, hoor. Ik heb ze ook nodig. Je bent niet de enige. Die dingen daar, die mag ik niet gebruiken. Ik ook niet. Je bent niet de enige die op zijn centen moet letten. Je kan toch ook gewoon naar een andere winkel gaan? Er zijn aanbiedingen zat. Dit is niet te geloven. Doe je altijd zo aardig. Waarom doen jullie altijd zo moeilijk? Jullie? Ik ben geloof ik hier net in mijn eentje binnengekomen, hoor. Ja, dan wordt hij helemaal mooi. We kunnen toch wel vragen of we deze kunnen delen? Daar staat de verkoopster. Die dingen daar, die mag ik echt niet gebruiken. Kijk, ruzie met mijn man. En die vindt me al zo smerig als ik het weer heb. Die van mij raakt me ook niet aan. Ik hoop echt dat het mijn dochters bespaard zal blijven. Ik heb er ook 3. En jij? 2. 1 van 6 en 1 van 8. Weet je, ik denk niet dat ze moeilijk zullen doen. En anders verdelen we de buiten gewoon. Kom, we gaan naar de kassa. Uh, 16. 4? Ja. Ja. Wow, ik ben ook blij dat eindelijk het weer is opklaard. Nou, dan gaan we naar de auto. Zal ik anders een stukje met je meelopen? Wat, hè? Zullen we nog even ergens een kopje koffie gaan drinken? Op de grond! Op de grond! Op de grond! Geef me je geld! Geef me je geld! Schiet op! Hé, hey, terug jij! Je ziet toch dat ze de tas niet open krijgt? Help dan, schiet op dan! Schiet op! Kijk wat erin zit. Is dit alles wat je hebt? Waar is de rest? Shit! En jij? Ik heb geen geld. Ze hebben geen geld! What the fuck? Ik heb net boodschappen gedaan, ik heb geen geld. Wat ben je aan het doen? Hé! Hey. Ze heeft de politie gebeld. Wegwezen hier. Wat een vreselijke kerel was dat, zeg. Ja? Kon hem meevallen. Volgens mij was het wel aardig. Ja? Ja. We hebben nog een paar foto's moeten bekijken of ik iemand herkende. Ik herkende natuurlijk niemand. Nee, ze hadden toch bivakmuts op? Dat heb ik geloof ik wel 20 keer moeten zeggen. Leek of hij doof was. Dat zal toch wel meevallen? Meevallen? Hij behandelde me alsof een of andere terrorist. Bin Laden's zus. Dat moet je niet genoeg overdrijven Kijk hoor. eens dames, een heerlijk portietje churros. Lekker. En de koffie natuurlijk. Hè. Nou, daar zijn we echt Alsjeblieft, aan toe. hè. Geniet ervan hoor. Dankjewel. Hé, maar ik moet echt naar huis. Het is echt bijna etenstijd. Etenstijd. Weet je, ook vroeg. Ja. Nou ja, goed. Zijn we gewend? Eten jullie wat later dan? Ja, veel later. 4:30 drinken wij nog thee.
Met iets lekkers erbij. Mijn man zal wel denken, waar blijft ze? Ik moet echt gaan. Vond Ja? wel gezellig, ja. Ageet! Ageet! Het zijn die overvallers! Kom op! De overvallers! Helpen? Normaal, man. Kom op, oudje, een beetje doorlopen. Ja, kom eens op, oudje. Ageet, bel de politie! Ja, maar mee! Ja, met die telefoon daar. Goedemiddag, politie. Hallo? Ja, We waren net bij u op het bureau is dat zo? om aangifte te doen. Ja, Van die overvallers. ja. Wij rijden nu op de boulevard achter de overvallers aan. Er is op dit moment al een wagen ter plaatse, dus het lijkt me niet zo verstandig. Niet zo verstandig? Ja. Nou, dat dacht ik dus niet. Godverdomme, dat pakken ze zelf wel. Moet het nou iedere keer een godsnaam? Oh, sorry, niet aan gedacht. En uitstappen. En uitstappen, hè. Oké, staan we allemaal op je rug, hoor. High five.